Boys, zijn we weer. Meneer, wil ik wat tegen jullie zeggen? Nee. Heb je? Ja, alleen mij maar. Kijk eens. Hier jongens. Wat kleur is dat dan? Laat zien. Kijk hier, zink, groen. Doe eerst die pijl, niet bang zijn ook. Het gemietje. Daarbij houden, een beetje ernaast. Ja. Nu moeten we gaan rennen. Als dit niet doet. Ja. Los, los, weg, weg. Weg. Ik hoop dat u lukt. Kruid. Die is gek. Heerlijk. Hier jongens, dumbumps, nou die joukjes, komt de gaten in. Niet mooi. Lekker hè? Huppakee. Cobra 6 ja? En Shark 3. We weten natuurlijk allemaal dat de Shark het beste is natuurlijk, beter is, een mooie blauwe vlam. Maar dat geeft niet. Bekend spelletje. Even wachten, kijk je. Dan zetten we eerst even die Cobra 6 rechtop. En munitie. Dat is een preburner van 15 seconden, 12 seconden. Altijd. Deze is gek. Nog Sharky. Hier zo. Je hebt een mooie blauwe vlam deze jongen. Daar komt ie. Sharky 3. Kijk. Deze mooi. Papa, gaat ie. Hoe is het? Kijk, die blauwe vlam jongens. Mooi jongen. Kijk. Kijk hè? Mooi. Ja. Ja, deze is gekker. Die was gekker hè? Ja, tuurlijk. Die is goed. Gek. Ja, nou? Ja. Meneer Bosch, komt u hè? Ja toch niet? Topowski, hoe daar? Gek, ga je draai eens een beetje op. Ja, kijken we hier. Orion Pyrotechnica. Ja, zo. Ja, zet maar neer hoor. Zet hem maar neer. Juist. Nou, ja is goed zo. Gas erop op de grafding. 9 gram. Kroatische grafzeil. Zo, die is woest. Zo. Lekker hè. Hoi. Deze 5. Ja. Plaatszak. Pas erop. Beton schieten. Ik heb hem hier zo. Rennen. Schiet op. Zo. Gek hè? Die is ook gek hè? Lekker man. Gaat u? Mini Cipolla. Nou, echt een hele mini Cipolla. Dat maakt niks uit. Dat merken we vanzelf wel. Pas erop. Lekker prikken.
blaas je Elio. Lekker. Fik erin, dik. Die wordt te gaan rennen, hè? Lekker. Zo. Zo, er kwam er druk vanaf, zeg hij. Cobra 8. Komt ie. Monster. Cobra 8. Lekker hoor. Klaashek. En 3 in saluut. 3 in saluut. Klaashek. Huppakee. Met til. Met zilverteel, ja precies. Allebei. Nou, gaan we doen? Even één of wat? Nee. Weet ik veel, eigenlijk gelijk allebei tegelijk maar verrotten. Ja, doe jij die maar, wie wint? 1, 2? Ja? Vast terug. Heel gek. Ja, ja. Smeulen. Very nice. Titanium, Reoluk, Silvertail, 3 inch, Klaashek, Cobra 8, de blaas je Elio. Nou, we kijken, vergelijk ik hier, ja toch? Oh, oké. Lekker hoor. We waren we even hard of niet? Lekker. Assie! Ik hou van je! Ja, ik ga staan, ga je. Ga maar op saluutje. Druk op het knopje. Pak hem helemaal niet eens. En wat ga je doen? Je gaat het allemaal gooien? Ja, hè? Ik hou hem zo, hè? Dat is niet... Kom maar! Trek alles maar aan. Lekker! Ja! Lekker hoor, hey. Kort en krachtig. 10 meter traka. Ja. 2 keer 2 saluutjes erbij. Komt ie jongens. De tyfus erin. Vast erop. Het zijn wel die aviso's. Hij wil er weer bij staan. Kijk uit, gek. Kijk uit, gek. Wat een gek, joh. Jij bent niet goed, man. Lekker. Oh, dik is het. $200 gram knallen. Ja, ja.
This is crazy. Very nice. Señor pirotécnico, pot començar la masleta. That's mine. Troei nou rockets, nummer 7. 18. Dat is 2. Even kijken. Ach hier op. Staat nog meer. Hoppa. Hier. 2,5 wisselen toch? Die flex. Oh, goed. Zo. Grafding. Lekker. Dat is lekker. Trakken met de 4 in cel. Weg, weg, weg. 4 in cel. 4 cel.
Is goed. Later. Tyfus.